Check dit. Ziet er gewoon super mooi uit, jullie zien het. Yo mensen, een hele goede morgen zonder zorgen. Ik heb heerlijk geslapen. Ik heb geslapen tot 8 uur. Ik was ook gisteravond een beetje later wakker. En ik moet zeggen, ik ben zelf niet wakker geworden van de regen. En het heeft geregend, dus dat is super chill. Check, het is overal nat. En vandaag is het blijkbaar echt wel kut weer. Ik moet toch nog allemaal zaken in orde brengen, ook voor mijn GSM-abonnement. Ik moet nog een keer naar die bank voor de verzekeringen. En ik moest nog iets doen, maar ik ben zelf al vergeten wat. Dus bij deze mensen, ik ga mijn kleren mengen en we gaan direct richting de fitness. Joe! Ik ben overdreven hyped, niet te geloven. Ik heb mijn vlog kunnen online zetten. Super vet. Ik heb ook lekker ontbeten. Glutenvrije granola met yoghurt en honing en fruit. En ik ga nu gaan werken. Let's fucking go. Sorry voor het lawaai, maar ik kan er niks aan doen. Nice. Ik kom hier opeens de homies tegen. De homies van Gent. En wat gaan jullie vandaag doen? Skaten. Skaten in de ondergrondse parking, want het is fucking slecht weer. Sowieso, dat moet je doen als het regent. Skaten in de ondergrondse parking. Ik heb toen ik klein was uren daar doorgebracht. Amuseer jullie. Ik ga mijn bestellingen afwerken. Joe. Salut. Ciao. Ik heb net gedaan met werken. Het was een chille shift, maar ik voel me echt wel redelijk moe. Niet normaal. Die nieuwe lifestyle heeft toch wel veel energie van me leeggezogen. Twee keer na elkaar fitness, elke dag vroeg opgestaan, in de camper geslapen en ik moet er sowieso nog wel aan wennen. Maar in ieder geval, ik blijf genieten sowieso. Check dit, ze hebben dat hier net nieuw aangelegd. Ziet er super cool uit. Zo'n soort van fitness voor oude mensen. En check dit, een petankveld. Nice. Die stenen er rond, dat maakt het echt zo weer typisch Gent. Ik ga nu alleszins het stad induiken. Ik denk dat ik langs daar moet naar het stad te gaan. Ik ga nu het stad induiken en gewoon genieten denk ik. Ik lig overal waarschijnlijk te nat op de BMX. De straten liggen hier wel droog, maar dat is door de wind. Maar het skatepark ligt sowieso nat. Het heeft echt wel veel geregend. Mijn schoenen zijn trouwens nog altijd kletsnat. En ik moet binnen 2 uur en een half al terug gaan werken. Vandaag werk ik 7 uur, dus we gaan veel money verdienen, sowieso. Ik denk dat ik eerst een keer via de CBD-shop ga passeren. Yo! Sinds dat ik een camper heb, zie ik overal campers staan. Check dit, hier staat er ook iemand. Waarschijnlijk heeft hij hier geslapen. En zo'n fietsenrek wil ik echt wel ook hebben. Ik kom net van de CBD-shop Gano. Ik heb van alles gekocht en ik ga het jullie sowieso straks tonen. Maar eerst richting de Delhaize, want mijn mond is super droog. En ik heb zin in iets fris, een lekkere juice of zo, we zien wel. Joe! Gewoon voor niks. Niks. Hier is gratis parking, geen boetes, niks. Nee, want wij gaan hier ook op die straat. Okay. Dan mag hier allemaal gratis en daar maak het ook gratis. Oké, okay, ja, daar, oké, okay, zalig. Zalig, dan kom ik binnenkort naar hier. Ja, je mag alles niet verlichten. Nice. Damn. Hoehoe. Wat een verfrissing. Holy shit, het zonnetje is nu wel net achter deze wolk.
Dus dat is wel nog kut. Het is trouwens al de tweede take dat ik doe. Want er passeren hier heel de tijd lopers. En dat is wel nog een beetje awkward. Maar het maakt allemaal niet uit. Ik heb daarnet ook gepraat met een mevrouwtje die in een camper leefde. En een dude dat een beetje ouder was dan mij. Ik denk zelf maar een paar jaar. En die ging ook net voor Deliveroo gaan werken. En die leefde ook in zijn eigen busje. Wat echt wel super nice was. Echt mega vet ingericht. Zonnepanelen op tak. Alles erop en eraan. Die guy moest uiteindelijk weg, dus ik heb niet lang kunnen blijven en ik vond het ook raar om te filmen. Dus ik ga misschien straks nog een keer naar dat park en ik ga jullie sowieso zijn busje doen, want het zag er heel vet uit. Die guy staat daar ook al redelijk lang en het is een hele vette plaats om je camper te zetten. Sowieso, het is ook gratis parking, dus dat wordt echt wel super chill. Vlak bij de Basic Fit, vlak bij de Blaarmeersten en vlak bij Gent. De Blaarmeersten was al altijd mijn droomlocatie. En binnenkort wordt het gewoon werkelijkheid. Ik ben mega stoked, sowieso. En het zonnetje is terug. Check die shit, het zonnetje is net terug. Mijn voeten gaan drogen. Mijn handdoek is er ook aan drogen. Mijn kousen ook. En mijn schoenen ook, want die waren nog altijd nat van de shift. En ik heb nu geen zin om 5 kilometer richting de bus te rijden en terug te komen. Want om 7 uur moet ik terug werken. Ik ga hier lekker chillen, lekker relaxen. En ik ga jullie ook tonen wat ik heb gekocht. Ik heb mango gekocht in de Delijs, 1,50 euro voor zo'n doosje en er zitten er echt wel veel in. Dat is net snoep en een ijsje door elkaar ofzo. Het is gewoon een super fris snoepje dat smaakt naar een ijsje. Dat is volgens mij de beste beschrijving dat ik jullie kan geven. Eet het wel niet direct op, wacht altijd een half uurtje en eet het dan pas op. Maar dat komt altijd goed uit, want ik neem het mee en een half uurtje later eet ik het gewoon op. Ik heb hier ook super nice juice. Ananas, meloen en mango. Dat smaakt heel lekker. Echt wel een dikke aanrader, sowieso. Ik heb deze zeep gekocht in de CBD-shop. Pure Castile Bar Soap. Dat is sowieso veel beter dan gelijk welke douchegel of gelijk welke zeep van Dove. Of ik ken al die merken, die Axe bijvoorbeeld. Dat is heel slecht voor de huid. En dit is echt wel goed voor de huid, sowieso. Hoppa. En het is ook vegan feitrijd. En ik denk wel dat ik redelijk lang met zo'n blokje kan doen. Het is niet super goedkoop of zo'n blokje. Maar het is wel een investering in je eigen gezondheid. Dus ik raad het echt aan, sowieso. Ik ben echt benieuwd hoe dat het gaat ruiken. Sowieso vind ik alles met amandel, almond, heel lekker. En ik zie ook dat er kokosnotolie in zit. En er zit ook hempseed oil in. En ik kan jullie verzekeren, kokosnotolie is zo goed voor de huid. Dus ik ben stoked op deze zeep. Er zit ook vitamine E in. En er zit echt gewoon geen bullshit in. En dat maakt het gewoon ook super chill dat je jezelf kan wassen zonder je bloed eigenlijk te vergiften. Want weinig mensen weten dat. Maar alles dat je op je huid smeert, zou je eigenlijk ook in je mond moeten kunnen steken. En als je bijvoorbeeld deo of bijvoorbeeld een douchegel van Axe in je mond doet, dan ga je echt gewoon loco. En alles dat je op je smeert, neemt je lichaam ook op. En dat komt ook in je bloed terecht. En als je iets opeet, komt het eigenlijk gewoon ook in je lichaam, in je bloed terecht. Dus bij deze mensen, denk altijd twee keer na, voor wanneer je iets van brol op je huid smeert. Ik heb hier ook orange bud gekocht. Dat ziet er trouwens super nice uit. Ik ga het jullie tonen. Hoppa, dit is CBD-wiet. THC-vrij. Het is wel 18+. Maar hij wordt er niet stoned van ofzo. Hoppa, check dit. Ziet er gewoon super mooi uit. Jullie zien het, bruine haartjes, alles erop en eraan. Heel nice. En als laatste heb ik nog een beetje hash. En dat zit in zo'n mega vet doosje. Wow, yo. De CBD-wiet was bijna weg. Oké, dat mag niet gebeuren. Ik ga hier nu eventjes chillen. Zoals ik zei, die hash zit in een super nice doosje. En er is hier wel nog veel wind, dus ik hoop echt wel dat jullie mij kunnen verstaan. Maar het weer is heerlijk en daarnet was het echt nog kut weer. Het was super veel regen deze morgen. En check die shit. Dat is nice aan de lente. In de lente kan het slecht weer zijn, maar meestal is het dan toch ook een halve dag goed weer. Ik ga genieten. Ik hoop dat jullie ook genieten van jullie leven. En ik zou zeggen, let's fucking go. Ik ben hyped. Joe! Ik heb heerlijk gechilled. Het was echt wel zalig aan het water, sowieso. Mijn kousen en mijn schoenen zijn ondertussen ook al zo goed als droog. En ik ga nu richting de Bocca. Ik heb zin in een pastatje met groene pesto en bolognese. Die twee smaken door elkaar gemixt.
Ik heb er zoveel zin in, het is super lang geleden. Dus bij deze, let's fucking go, we gaan richting het centrum. Joe! Nice, dat ziet er echt wel super lekker uit. Jullie kunnen alleen maar kaas zien, want die guys hebben er echt wel een dikke laag kaas over gelegd. Sowieso. Ik ga hier lekker van genieten. Ik ben hier in een super chill park. Jullie zien het. Ik heb hier een oneindig lange picknicktafel gemaakt uit hout. Heel nice concept, maar een gewone picknicktafel zit toch wel beter. Er is hier normaal ook ergens, oh ja, daar. Daar is zo een soort van vuur. Dat je kan aandoen en ik denk dat je daar ook kan barbecuen. Dus soms zitten er hier zo mensen te chillen en te barbecuen. Heerlijk. Check de vibe sowieso. Ik zit volle bak in de zon. Binnen een half uurtje moet ik werken. Dus ik ga nu eventjes genieten en eten. Zodat ik geen honger krijg op mijn werk. Ik moet vandaag werken van 7 tot 10 uur 30. Dus dat wordt echt wel een lange shift. Joe! Ik ben ondertussen al aan het werken. Ik heb hier een bestelling in the middle of nowhere moeten leveren. Dus dat is wel grappig. Ik heb hier mijn gsm. Jullie zien het. Dat is allemaal super handig. En ik ga gewoon heel de avond blijven knallen. Sowieso. Ik wil jullie allemaal ook nog een shout-out geven voor alle positieve comments. Holy shit. Iedereen is zo stoked op de bunnybus. En dat maakt mij gewoon ook zo stoked. Bedankt voor de tips. Bedankt voor alles gewoon. Al de positieve comments maken mij zo fucking gelukkig. Ik heb ze allemaal gelezen daarnet toen ik een pastaatje aan het eten was. Damn, dat hype me gewoon zo op. Dus bij deze, als je dit ziet of als je de vlog tot hier hebt gekeken, drop een comment en run die like sowieso. Joe! Holy shit, het is opeens beginnen regenen. En check die regenboog. Mijn GoPro die was opeens aan het opwarmen in mijn zak. Ik heb 40 minuten gefilmd zonder dat ik het wist. Dus dat is echt wel super kut. Mijn batterij is bijna plat. En het is ook mijn laatste batterij voor vandaag. Gelukkig is mijn powerbank opgeladen. Het was een chille shift. Alles op het gemakje. Sowieso een shout-out naar alle homies dat me een box zijn komen geven. Het was weer super nice. Altijd nice om tijdens je werk. Zo mensen tegen te komen dat je herkennen en die roepen zo. Ik vind het super vet. Shout out naar jullie allemaal. We gaan dik. Yo! Wow, yo, ik ben hier opeens in een buurt beland en check dit. Check waar dan die mensen wonen. Dat is een soort van bedrijf en die hebben hun loft daar opgemaakt. Ik had het overdag al gezien, maar s'avonds met die verlichting ziet het er nog 10 keer zo zat uit. Waarschijnlijk op de camera ziet het er niet meer zo gek uit. Want het is redelijk donker en het is ook redelijk ver. Maar ik toon het jullie een van de dagen wel nog een keer. What the fuck. Deze weg is sketchy. Deze weg is sketchy. Oké, hopelijk ben ik snel bij mijn bus. Want oh, soms ben ik hier ook gewoon de weg kwijt in deze buurt. Joe! Ik ben hier ondertussen spek met eieren aan het maken. Jullie zien het. Damn. Mijn spek met eieren is klaar. Een ontbijtje als avondeten smaakt altijd super nice. Ik ga hiervan genieten, sowieso. En ik weet zelf niet hoe laat het is. Volgens mij is het al na 11 uur. Mijn gsm ligt hier en ik heb er nog niet eens op gekeken sinds dat ik hier ben. Normaal zit ik altijd met mijn gsm bezig. Normaal zou ik nu al mijn computer hebben opgestart. Maar ik heb er gelijk geen nood meer aan. En dat voelt echt wel goed. Ik gebruik mijn computer sowieso voor het editen. En daar eindigt het ook. Ik denk dat ik straks na mijn eten wel een filmpje ga kijken of zo. Maar het voelt goed. De drang is er niet meer. Ik denk dat ik een beetje ben afgekikt van een soort van computerverslaving. Het leven in een camper is, of een camper is echt wel de shit. Ik ga hiervan genieten. Eet smakelijk als jullie ook iets aan het eten zijn. Joe!
Ik hoop dat jullie mij nog een beetje kunnen zien, want deze lamp, die batterijen zijn een beetje ten einde aan het komen. In ieder geval, ik heb lekker gereden en ik ga hier ook gewoon de vlog afsluiten. Bedankt voor het kijken. Like de video, deel de video met al je vrienden en ik zie jullie morgen bij een nieuwe vlog. Zoals bijna elke dag om 5 uur. Peace out. Ciao. Yo.